Valentine Theater Show! Op vrijdag 14 februari organiseert Roosevelt Counseling Entertainment Theater Show. Sweetie Lobitori, cabaretier Michael Roosevelt, relatiecoach en seksuoloog Skoos Kroger, bekend van de Boyfu Bakajari. Muziek door DJ Vincent. Locatie, Wie Eekiekerkie. Tijd 8 uur tot half 11 's avonds. Haal je tickets bij Eetcafé de Draver of Ricardo Eetcafé. Valentine Theater Show in Wie Eekiekerkie. Kromme Hoekstraat 136 1104 AK Amsterdam Zuidoost. Vrijdag 14 februari. Check it out. That is the African beauty. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Kijkers, ik heet je van harte welkom en ik ben vandaag te Richelieu, Tamansari, Kamwenen natuurlijk, waar de NDP vandaag een meet and greet heeft met de mensen van het project Richelieu. En we zien dus hier meneer Misikaba hebben wij, we hebben ook mevrouw Ansari. En wij brengen u dus de volgende beelden toe. Richelieu, meet and greet van de NDP.
We come here. En we zien ook verschillende mensen zoals Ajay Mangal, Tada en Toto. We hebben dus verschillende mensen hier vandaag, bekenden. Die zijn gekomen te Richelieu, voor Power, Hamid en Kritis, Nanga, de sma van Richelieu. Afrika heet, dat nasa uma. Hoe kan je doen als je wakker wordt? Zit je tafel met de liefkebord. Money no day, want de boy no store. Nanga fourage, ik kom tekort. Hoe kan je doen als je wakker wordt? Zit je nanga fourage, ik kom tekort. Dan say sa, ik weet dat je sakadala. Nu je met die jonge boy de ete faya. Die young boy je don't post for to abra. The boy want the money in the brood. Usakan sensa. If they take you sakadala. No you make the young boy they get the fire. The young boy you don't post for to abra. The boy want the money in the brood. Usakan. Once upon a time, to change Suriname, ik respect van de wereldkaart. Omdat het door de staatsman en president deze politie is ontwikkeld. In de afgelopen periode hadden we onderhandeld over al onze producten. Kou, olie en het meest belangrijke hulpbron, de mens. PFK Mastragato, Ukahor Baka, Nakane Pingin Makude, sa isna. Yung laki to bandit. Baju, baju. Kijkers, en hier staan we met meneer Weeks, Vaka, Fafio. Ego. Hoe dat hij naar Richelieu en... Vaya vier deze drukte?
Ja, los hoe drukte, met 4 boenten, met de osso. Juist, Ik ja. had er een keer een zie, is dat toch? Zou wij in deze reden laten bouwen. Dus dat ja, maar bouw osso die moet vinden. Kijk, en die mensen waarderen dat. Vandaar we vrij kunnen lopen in de buurt waar hij zijn best heeft gedaan. Is dat toch? ja. En van hieruit ben bedankt, is dat toch? Alles maar Sako en doe de bijdrage die dit. Maar we gaan deze overnemen. Is dat toch? Het staat al bij in die mensen hun harten. Als Surinamers, is dat toch? Maar de NDP, het is maar die NDP, het is maar een breed. Juist, juist. Ja. En van je afpas van de mij accommodeer UNO. Hé, prachtig man, dit is maar een breed, dat zeg ik toch. Zo'n van ons wel. Ja, is ja. dat toch? Dus dit is nou een model voor we nemen over. We nemen totaal over. Oké. Landelijk. Kijkers, u hoort het. De NDP neemt over Richelieu. Ja, en kijkers, wij zien dat het wat drukker en drukker wordt. En zoals u ziet zijn ze ook bezig met het plaatsen van de vlaggen. En met elk minuut dat voorbij gaat komen er nog meer mensen en meer mensen bij deze meet and greet. En meneer Mangal, wat vindt u hiervan? Het is erg, isabi may Koina project. En weet je wat dat ding is? De regering die zegt luku partij toch. De mij luku dat jana NDP. Omdat Bouta zegt ja kon dan gaan ze hier niets doen, dan gaan ze hier geen. De man wil daar ontwikkelen ja. Isabi. Dus dat zo regering die zegt ook zo werken met politieke partijen en kleur. Maar toen de NDP aan de macht was, dat ubero kon nga alles maar. Politieke partijen hebben van de VHP, je bent NPS. Dus minimaal je hebt je no. Bouta bero ko gi alles maar. En dat is het verschil van de NDP. En no ikoshi, bent u voor het eerst op Richelieu? Ja, voor mij is het de eerste keer. En van mij kon je lopen van maar dit jaar. Ja. Je ziet er eenheid, jongeren en mensen willen de NDP. Dat is wat ze vragen hier naar de NDP. En om even dit takje de bewakti, lang maar de beetje uno, maar we zijn er nu. En we gaan alle trasi, dadelijk na Nikeri Saramaka, alle street media na alle si worden nu. Ja. En meneer Ajay Mangal, van je vier na drukte. Drukte mooi. Je ziet dat is maar loopt NDP gevaarlijk. Isap tingwan yang tot hij normaal wacht. Precies zo de mij wacht verkiezen 25 mei. Zodat de NDP weer aan de macht moet komen. En because je tak naar verschillende voor alles de man ko power voor blauwgrond para. Ununa tena para maribu munder mina munder alas mantap dat itu. Mi konteja voor ondersteunen alle CP NDP ode actief Mangal odape voor ondersteunen samen met street media gaan we daar zijn om het voor ondersteunen Arokova partij. Want kijk we zijn alle NDP'er is abito. Dus uneluku aparte groepen maar we kijken naar we zijn Surinamers. Even naar Nikeri, even naar Saramaka dap alle CP paars de dape Mangal ode. Pesi de trakleur in Oshimi dape. Dank u wel meneer Mangal. Kijkers, u hoort het, dat was meneer Ajay Mangal. En kijkers, Jauda nga King Nano en Faka Fine. Ja man, kom maar weer naar baas. Yes, dan komen we weer naar baas toe. Teu Richelieu, na voor Stroja. Nee, althans niet. We gaan voor het eerst met dit jaar zo. Dus man, ze hebben gewoon bij naar buurt en we zitten nou, aan nou buurt die zit consens. Dit team voor NDP, want de NDP zit dat project dus kom. Dus we kunnen bakken dus aan voor het eerst, want dat UNO zit. En nou we het jaar in Wakaja toe. Daarom hoe de jati de bakken. Yes, en 5 in drukte. Ja zo? Ai. Ah? Even wat moet je maar? 5 in drukte ja. Drukte ja. Is dat niks? Het is dat niks. Het is. Zie je zo na? Oh, want je schrijft even. De boys mi castrati, na drukte ja na fila ja. Nee, moet je het weten ja. Ja. Minamang sa organiseer sanja in Richelieu. Minamang sa organiseer samen na een zekere meneer Cherkon. Top, sandu furu ja ook in een Richelieu. Dus
big up Jerkon. En we gaan doen een roken in Richelieu. Omdat wij horen activiteiten in Richelieu. Ja. En ze de boy actie, de jeugdige actie naar Moroforo als sportveld. Yes, sportveld, ja. Ze willen voetballen, slagballen, de dames. Dus ook dus als sport. Dus daarom ik een pleiter die staan dat hier in Richelieu, maar pleiter die ding. Dadelijk het want to moro dat NDP aan de machtscentrum dat de macht sabi taki wat dusani. Na duman fraga ewai ayarija so na duman fraga ayarija une complete ayarija na konfe dusani. Isabi toch dus daarom ik met big up alle de structuren voor geheel NDP. Mi etak zo voor mi partij, mi etak voor de partij. En dat betekent dat we doen propaganda naar mi partij met big up. Ja man, na sasa waka. Kom wij naar pas. Ja, street media. Ja, daarom moet dit op papel doen als street media. We zijn overal landelijk. Alles safe voor NDP we power man. En je moet het weten, street media for life. Ja man. King Nano en komen wij naar Bas. We hebben hier ook meneer Ebo Jones. Bas, Richelieu. Richelieu. The West is here. West Tandoro. Yes, yes. We hebben ook van verschillende districten. Ja, goed zo. Welkom in het district, komen wij naar welkom. Ja. Kijkers, je ziet de drukte. Zoals ik daarnet aangaf, het was nog steeds drukker. Want er komen dus NDP'ers vanuit verschillende districten, Wanica, we hebben vanuit Dikeri, vanuit Blauwgrond, heel wat NDP'ers die vandaag de meet and greet te Richelieu zijn komen koesteren. Ook de heer Ebo Jones is daar net gekomen om natuurlijk dit mogelijk te maken. Kijkers, hier hebben wij een groep van Brokopondo. Ze zijn vanuit Brokopondo gekomen om ook Richelieu te ondersteunen. Zoals u gezien heeft, daar net gekomen. En ze zullen dus nu met de hele groep meelopen. Graciela! De groep geef ik weer aan, het wordt drukker en drukker. We zien ook hier meneer Bauva en meneer Ebo Jones samen. Ja, we komen. Meneer Ebo Jones, meneer Bauva, we staan al toe breedte. Hey! Daar is meneer Bauva en meneer Ebo Jones. Meneer Ebo Jones. Sinds ik u gezien heb, bent u heel blij, hè? Ja, man. Ik ben brief op een weekend. Na 100 rappen mijn man. Ik ben tegen niks op je kleuren. Want als ik kon de ego, uno man doet trafasi. Wani na wani. Harapasi, haradang. Lobby. Jara bos kopuku NDP komoro. 100.000 versie. Yes, man. Voor mij omdat die dat Kijkers, hebben wij mevrouw Ansadi ook hier. Mevrouw Ansadi, we zijn vandaag de Richelieu, komen wijnen. En wat zijn we hier komen doen vandaag? Nou, vandaag zouden we de kick-off hier in de wijk Richelieu. De Meet the People, de vlaggen, met de coördinator, met de totale structuren hier, het gebied Richelieu. En dat gaan we vandaag doen, ja. De caravan van de NDP is niet te stoppen. Niet alleen Paramaribo en overal, maar we zijn tegelijk op verschillende plekken, verschillende districten. Ja. Staat u intussen al bekend met de problemen waarmee Richelieu te kampen heeft? Kijk, Richelieu heeft te kampen met het busprobleem NVB dat niet op tijd komt.
Gisteren was ik bovenop kilometer 45. Het is meer huilen dan wat anders. Studenten die vroeg moeten vertrekken. En de klachten wat ik van de mensen heb gehad is dat ze op een vergadering, waar leidinggevenden van NVB en ook mensen die bussen hebben op die route, ze doodleuk zeggen van nou ja, als jullie niet willen op de bus kan wachten, dan houdt het maar op. Ik bedoel, waar zijn de mensen aan toe? En de vraag is, worden deze mensen wel betaald of niet voor het werk dat ze moeten doen? En wat je ook vaak hoort, dat het vaak te veel kapotte bussen. Ik ben zelf niet gaan oriënteren wat dat deel betreft. Ik zal het nog een keer doen. Dat zijn een van de grote problemen. Het op tijd vertrekken van de NVB-bussen hier in het resort. En u weet, kijk maar die begroeide Trense. Er wordt totaal niks gedaan aan de infrastructuur in Kommerwijnen. En als er een keer een weg wordt gekraapt, het lijkt alsof de mensen werken net als een kip zonder kop. Wanneer je een weg krabt, je blijft maar krabben, wat blijft over? En dan zou tenminste het zand dat gekrapt moet worden, als je de straat niet opvult met je boerenverstand, zodat zand toch allemaal weer in de gaten geplaatst moet worden. Vaker worden ook kanalen gegraven waar juist afkalving plaatsvindt. Er wordt totaal niks gedaan aan de infrastructuur. U wilt niet weten de weg van Zorgvliet hoe het nou eruit ziet. Ook de kleine zandwegen. De mensen proberen wel uit zichzelf, en dat geef ik ze mee, pak een schop, probeer dan te dichten. Nou, de overheid komt, krap, die maakt er van kwaad tot erger. Dus dat is in grote lijnen. En de vele klachten die ik ook krijg, dat water uit waterleiding, dus niet alleen in Paramaribo, want die klachten krijg ik ook in Paramaribo. Continu komt er berichten dat er water, bruin water uit de kraan en water dat naar te veel chloor ruikt. En voor zover ik begreep kan de SWM ook geen antwoord geven wat er precies aan de hand is. En er wordt helemaal geen informatie gegeven naar de gemeenschap. Dus niet alleen Kommerwijnen dit probleem, dat is ook Paramaribo. En u begrijpt, als DRA-lid ben ik ook niet alleen in Kommerwijnen. Het is mensonerend om te zien wat er daar op Kerkplein gebeurt. Eigenlijk in een hok waar mensen hun kaarta moeten informeren, wel eens niet dus. Het is mensonerend dat mensen de hele dag wachten en aan het einde van de rit wordt hun een of ander uitgelegd dat ze niet in aanmerking komen. Mensen lopen met een beschikking. Dat betekent als je een beschikking hebt, dat er alles goed gekeurd. En wanneer mensen al 8 maanden, een jaar wachten, 6 maanden met de hoop daar te gaan, want niet iedereen kan online digitaal checken, vooral de oudjes die geen kinderen hebben, die komen naar daar. Oh gunst. Men wacht de hele dag en pas om 3 uur wordt het hun gemeld dat ze niet voorkomen. Ik bedoel, hoe gaan wij om? Ik heb het keer op keer aangegeven, ook in DNA. Hoe moeilijk is dit werk? Wanneer je dependance hebt in districten, waarom wordt alles daar opgepropt? Letterlijk net kip, kuiken in een hok. Het kan niet. Zo gaan we niet om met onze mensen. Ik hoop dat u een kijkje neemt daar op Kerkplein. Mensen vallen flauw. Niet eens voldoende behoorlijke ruimte om mensen daar, om nog te horen of ze het in aanmerking komen of niet. Ik denk niet dat we zo moeten omgaan. Hè? Het is alsof precies ze werken als kippen zonder kop. Heel triest om dat allemaal te maken. Ik ben blij dat u nu ook vastlegt hier in Kommerwijnen. We gaan de staart doen, je ziet het. En we gaan hier op Richelieu die kick-off doen. Precies zoals in andere districten, in Paramaribo, in de wijken, doen wij het ook in Kommerwijnen. NDP is niet meer weg te stuiten. Die karavaan gaat voort. Dankjewel mevrouw Ansari, kijkers. Dat is mevrouw Ansari. En zij gaan dus vandaag de kick-off starten te Richelieu. Wat betreft de propaganda's. Suriname altijd dichtbij, je snapt wat toch? In Meati, Srana.
Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Srevi, una de wedstrijd naar man. Vaderland, Suriname is je vaderland. www.uturu.com for the generation then.